Wilt je van het volgende nummertje de normale versie? Of wilt je de vettige versie? Ja, we hebben natuurlijk ieder optreden ondertussen onder toezicht gehouden van een gerechtsdeurwaarder. Zodat je me geen lastige mails kunt schikken. Dus, we laten aan u de keus als de meerderheid beslist. Dan moeten de meerderheid beslist. Maak heel veel uit als je de normale versie wil duren. Alle normaal zit er al die stuk of 14. Wij willen de vettige versie huren. Toen ik me duidelijk, dit is Hakuna! Jongens, weer gaan springen! Hop, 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 hey! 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 Zeg hey! Wie nog een manneke wordt? De vettige, hè? Oh, ik op mijn piemel niet voor. En ik geef nog lang niet klaar. Overschoten in de lucht. Kom en trek, zo graag op, ik geef al wie.